Ik ben productontwerper van beroep. En ik vroeg me af, waarom doen we niks met natuurlijke reststromen? Dus het is puur mijn nieuwsgierigheid geweest. En ik ben gestart door letterlijk mijn keukenkastjes open te trekken, de keukenblender eruit te halen en met de reststromen aan de gang te gaan. Ik ben Klaske Posma van hier en wij zitten hier op het terrein bij Dijkshoren in Bleiswijk, waar wij onze productieruimte hebben. Wij produceren een biomateriaal, dat noemen we BioM. En dat ziet er zo uit. Verschillende soorten reststromen zijn mogelijk, waaronder tuinbouwafval en natuurlijke reststromen. En we gebruiken ook zogenaamde vezelteelten, zodat we CO2 kunnen opslaan en opruimen en die om kunnen zetten naar bouwmaterialen. Ja, we zijn eigenlijk samen met telers, kwekers en groenverwerkers zijn we de keten aan het opzetten. Zodat wij een reststroom, die natuurlijk niet meteen te gebruiken is als reststroom, om kunnen zetten naar een grondstof waar wij platen van maken. En we hopen op die manier met andere partijen eigenlijk een nieuwe circulaire biobased maakindustrie op te kunnen zetten. Wat er nodig is om op te schalen is dat wij eigenlijk met de platen ook naar de markt gaan. Dus dat we daar meubels van maken. Zodat we omzetten kunnen binnenhalen en stap voor stap ons productieproces ook kunnen opschalen. Nou, je ziet hier achter mij nog kleinere machines staan. En we doen nog veel al het werk met de hand. Maar we hebben de ambitie om het proces te gaan automatiseren. En dat willen we vooral doen door samenwerking, zodat hier in de toekomst een hele mooie productielijn staat. Er wordt door de Greenport West-Holland veel kennis gedeeld over welke reststroom nu voor welke toepassing kan worden gebruikt. Ik zou zeggen, gebruik ook de informatiekanalen om te achterhalen waar jouw reststroom het meest geschikt voor is.